Jodio mensen, we zijn erachter nog steeds een paar aan het logeren. En hij is nu inmiddels al de andere kant op gegaan. Dit is het vervolg van Liedjes in het Echte Leven. Sorry, ik ben even verkeerd. Jodio mensen, welkom tot jullie kijken naar een nieuwe vlog van Samba. Welkom tot jullie kijken naar een nieuwe vlog van de Vlogboys. Van daar ga ik voor jullie nog steeds het Liedjes in het Echte Leven deel 2. Of ja, niet deel 2, maar de... Dit is niet deel 1, maar dit is of deel 2, maar dit is vervolg. Weet je wat, mijn kind? Zien jullie dit? Zien jullie het zo bewegen? Het beweegt. En kijk, als ik daar was blijven zitten, dan was ik nu nog oud geweest. Want ik had een paal op mijn fucking hand. Kijk, die paal, ik durf er niet meer bij te gaan staan. Deze paal, gek. Kijk, zo'n stukje hangt hier nog op. En dat ding beweegt zo hard. Ik ben echt zo bang dat dat daar valt. En dit is nog een lanceren. Als we een huis moeten. Als die dit kijkt, de helft van de kijkers van mijn klas, gaan me fucking hard uitlachen. Ik flikkerde gewoon. Ook maar goed op tijd, want ze keek bijna. En omdat ik zo was aan het schreeuwen, dat was ook de... Ik lig nu hierachter. Wat zullen we doen? Kruipen op de baby manier, zodat ze me sowieso niet ziet. Of gewoon rennen op mijn fucking pijnlijke... enkel en tot ze me makkelijker ziet. Jullie weten dat. Gewoon op het verkeerde moment als ze deze kan pik. En ik viel bijna. Kijk hoe chill. Eén ding, ga dit nu doen. Dit prikt als een keer. En ik ben weer de mooie lieve hooiman. Dit prikt echt hard, gek. Zou ik er maar uitkomen? Ja. Oké, jullie zien echt hier zo'n kruisje. Wacht. Dat is ook niet daar. Dit breekt. Shit, bro. Oh, ik ben een hond. Check. Oké, nu heb ik me even afgeklopt zelf. En ook best goed ook, kijk. Fucking pijnlijk. Jongens,
Ja, minuut 54, binnen 5 minuten. En weet je. Waar je moet toch even om. Doe het even normaal. Hier staan allemaal katten. En daar staat een hoek. En weet je. We gaan het prachtige hoek. Ah, dat is iets hoger. Helemaal toppie, dat was één. Binnen 1 minuut. Ik ga er misschien één vlam boven op mijn dag, als die valt. Ik denk niet eens dat ik dit ding zo op de hoogte doe. Kijk, ik wat die hoogte is. Ik krijg hem zo nog moeilijk op de hoogte. Nou, dat is mijn avontuur. Nou, dat is het. Of ja, licht. Ik ben al dus achter één ding gekomen, achter twee dingen gekomen. Ten eerste, dit is vloeizwaar en je krijgt het niet erop, want dan zou ik erin. Ten tweede, voor mij zijn ze een beetje vies. En ten derde, het is gelukkig al iemand stop. Dat was me toch eens even een avontuur, gek. Holy man. Ik had niet verwacht dat die dingen zo zwaar waren. Maar hoeveel had ik een fucking huge ass villa in gedachten. Oh, die zijn er nog aan het rijden. Zie je die rode container? Zou het niet vet zijn als ik erop zou klimmen? Ja, dat dacht ik dus ook al.
achterop te zijn. Ze moet een paard. En als ze nu in de baas zijn, dan is de zoon van de baas in. Ik weet wel dat het fucking veel pijn heeft. Oké, dit wordt gewoon slecht. Ik weet wel niet of ze hierheen gaan. Of dat ze hier langs komen. Dus hier gaan ze alleen zo. Of zo. Misschien gaan ze die park zo in. Misschien komen ze wel van daar. Zo. Ze kunnen me op drie manieren zien. Zien fucking mijn haren er zo kut uit door die fucking teringwind die ik niet kan opbouwen met zo'n teringwind. Jongens, dan voor het kijken, bedankt voor het liken, bedankt voor het abonneren. Als je dat niet hebt gedaan, dan niet bedankt voor het niet abonneren. Wel bedankt als je wel abonneert, want ik houd ervan als mensen abonneren. En ik deed het vroeger niet eens voor de abonnees. Hè. Ik deed het vroeger ook niet voor. En ik word gewoon uitgelachen door XR, want hij zegt dat ik stop. En ik wil hem eigenlijk ook kunnen uitlachen als ik daar meer abonnees heb dan hem. Dus op naar de 221 abonnees. Want dus heeft hij toch meer? Ja. Aha, hier komt hij. Gaat niet gewoon deze hele heuvel op de rij? Ja. Wacht. Ik ben 14 minuten nu. Dat is zwaar, ja. Ik kan me toch niet serieus nemen.